Yo mensen, Corner of Games. Ik ben Geofseer en Mike is met me. Ja, Dragon Mike gaat nu. Ja. En we zijn nu in Area 4. We gaan dus verder met Luigi Mansion. Alleen wat wij nu gaan doen, wij gaan proberen binnen een uur deze gehele game af te ronden. Gewoon helemaal. Dit gaat waarschijnlijk in parts opgesplitst worden. Ja. Dus als er opeens midden in de zin wordt afgekapt of het is opeens een rare cut. Dan weet je wel. We spelen het nu in één stuk door, want we willen het gewoon afronden, zeg maar. We hebben nieuwe plannen voor nieuwe Let's Plays. Ja, voor nieuwe andere games. En eentje speelt zich af in de fucking ruimte. Ja, nee, speelt zich af in de fucking ruimte. Mike die keek echt eventjes zo als van, Kielen, wat bedoel je? In de ruimte. Ja, Mike, ik ga het spel waarschijnlijk even aanschaffen die jij al heel lang met mij wil spelen. Dat is zo'n goed spel, hè? Jezus. Oké, okay, wacht, ik zet even snel de facecam aan. Dan kun je zien hoe blij Mike nu is. Hij is heel blij. Nee, maar dat spel is echt heel goed. Ja, nee, dat is dat. Dus facecam gaat. Oh. Dus dat. Is niet goed meer, denk ik. Nee. Ja, we fucked up. Hoe kan dat? We moesten alleen in die area een keer water geven en daarna in de volgende area. Of hebben we een vorige area geen water gegeven? Nope. Shit! God fucking damned! Dan hebben we één diamant minder. Maar nu even serieus, we gaan echt zo snel mogelijk door. Let's go. Ja, dit is nu even het gekut vanaf. Daarom is het commentaar misschien een beetje down. Een beetje iets te serieuzer. Iets sneller, iets. Ja. Of. Beetje weinig. Ik ga waarschijnlijk, als ik twee keer de stabiele internet connection heb en zo, dan ga ik zijn keertje met Mike deze hele game live streamen. Gaan we hem let's play. En dan gewoon speedrunnen, denk ik. Dan ga ik dit waarschijnlijk aan één stuk door met Mike doornemen. Gewoon kijken hoe snel we dit kunnen doen. Ja, zo snel mogelijk. Ja, dus dan gaan we dat kijken. In ieder geval, we zijn nu al redelijk ver. Ja, we zijn nu aan de laatste area, dus nu ga ik proberen af te maken. Ik weet niet of we 50 boost halen, ik denk het niet. Nee, we 50 boost. Ik wil best wel een keertje een speedrun, tenminste een volledig 100%. Ja, ik ook. Ja, met alle geld en alles wat, als dat mogelijk is. Ja. Dus, ja. Maar momenteel is dat nog niet mogelijk, dus. Nope. Moet nog even kijken wat we gaan doen. Ik ga even heel snel proberen die plant water te geven, want ik wil heel snel zien of daar fucking geld uit komt. Dus... Ja. Oh my god. Diamond! Een rode? Chill. Ik ga ondertussen even verder aan mijn broodje. Holy shit. Water is op. Ach ja. Maakt niet uit, we gaan gewoon door. We hebben hier toch geen tijd voor nu. Nope. Ook al kan daar denk ik nog een iets uit. Uit de grote plant. En daar ook. Nee, geen tijd voor. Let's go! En de power is uit. Yep. Kut, sorry. Kijk, dus momenteel is het E-Cat die gewoon zegt van, nee, de place is dark. Dat dus. Place dark, je moet zo snel mogelijk weer de lamp aan proberen te krijgen, bla bla bla. Ja, dus hoe gaan we dat doen? Ik weet het serieus niet. Fuck it. Dus hoe gaan we dit doen? Nou, ik weet het. Goed opletten, hè. We ignoren sowieso de ghost, want dat duurt veel langer anders. En dat? Wat? Het duurt veel langer als ze gewoon die ghost opzij, dus we gaan ze even mooi ignoren. Ja, dat leek me wel het logischste. Dus gewoon al die ghosts kunnen ignoren, gewoon waar moeten we naartoe? Nou, let op. Dat is ook een tip voor jou als je dat niet weet en je wil dit in je eentje doen. Zelfs hier is het donker. Ja, overal echt. Dat is wel kut. Mario! Ik moet weer helemaal godverdomme. Ah, de eerste room. Memories, memories. Zo niet, memories.
Wat drop. Opa, wat doe jij nou? Oké. Oh mijn god, we hebben 69 parels. Oh yeah. Hashtag vind ik leuk. Nee, sowieso. By the way, voor mensen die het nog niet wisten, als je op Z drukt, kan je al je geld aan items zien. Dit wist ik niet. En alle ghosts bekijken die je hebt, special ghosts. Nice. En als je op drukt, zie je de naam en hoe oud die zijn en wat ze leuk vinden. Nice. Guinness is zoiets van, hey, ik wist niet dat dat kon, man. Nee. Wat verdomme, Mike. Ja, als je op Z drukt. Ja, nee, sommige knopjes daar druk ik nooit op. Z is er één van. Ja, dat is gewoon iets wat je niet, natuurlijk, meestal niet zou weten. In ieder geval, een let's play van een ruimtespel, dat wordt trouwens een Mike Only let's play. Een Mike Only? Ja, dus in principe is het dus zo, ik en Mike, dat is de gele let's play. Alleen ik en Mike. Dus het kan ook alleen opgenomen worden als Mike hier is. Oftewel, dat kan soms langer duren voor een next episode. Yeah. Ja, dus ik probeer zoveel mogelijk op te nemen, dan komt hij niet elke week uit. Dan gaat hij misschien één keer per week of twee keer per week komt hij geüpload. Ja. Zodat ik gewoon rustig met Mike alles kan doen. Want we kunnen best heel veel episodes opnemen. Maar we zo snel zijn we ook al niet. We moeten sowieso 40 boos hebben, anders kunnen we 41 of zo, of 40 boos of zo, anders kunnen we dadelijk sowieso niet naar King Boo. Ja, dus dat is wel kut. Ja. Hou hem hier, Mike, hou hem hier. Ik probeer. Ah, kut. Maar ja, maakt niet uit, ik ga daar toch door. Oh, kunnen we nu weer in? Ja. Nice. Oh nee, niet dit. Wow! Een goldbar. Zou het nou zijn dat ik dit hele spel uitspeel? Dat weet ik niet. Voor mij, ik weet niet hoeveelste keer. Veel vaak in ieder geval. Volgens mij is dit voor mij de vijfde keer nu. Ja, voor mij ook vaak. Kut, dan moeten we weer helemaal terug naar boven, zeg ik. Godverdomme. Ah, die heeft maar 100, dat scheelt niet. Maar als je nou gaat ontsnappen, dan duurt het lang. Hou hem hier. Ik doe het. Fuck. Okay. What the fuck? Maakt niet uit. We gaan dat gewoon doen. Son of a bitch! Ja, dan moeten we weer terug naar boven, of niet? Wacht, als we nou gewoon ons laten pakken door King Boo. Ja, wat dan? Waar komen we dan terecht? Dan komen we weer uit, volgens mij, bij de normale lobby. Laten we dat dan doen, sneller. Of ja, dat dacht ik, hè? Ik weet niet zeker. Volgens mij is het sneller. Voor mensen die niet weten waar hier in zit. De wereld gaat van je open. Nou, daar komt ie. Zie? Oké, dan gaan we mooi door. Aan de ene kant is dat wel chill aan deze game, want best wel. Het kutte, want ik zou eigenlijk stel ik me voor als zoiets gebeurt, als je zoiets doet, dat bijvoorbeeld zoiets zou zijn van je komt daar en je hebt net niet genoeg boost en dan doet hij dat en dat je dan weer al je boost kwijt bent. No. Ja, ik weet niet, dat vind ik logic.
Dat zou wel te kut voor woorden zijn. Dat vind ik wel logic eigenlijk. Het zou, zeg maar... Ja. Ja, weet je het is? Stel Mike, wij zijn klaar met ons studio. We zouden hiervan ooit een fan remake maken. Ja. We zouden een hard mode aan toevoegen, dan kun je dat gewoon inzetten. Als je dat zou doen, hè? Dat zou echt nice zijn. Dus aan de ene kant nice en aan de andere kant is dat super lullig. Ja, ja. Dan ben je, dan heb je zoiets van, ja, 39, misschien kan ik al. Hop, fuck you. Ja, wij kunnen volgens mij pas erin met 40 of ja, 41, dacht 40. Ik. Ja, 40. Dat weet ik nog heel goed. 40 boost. Minimaal, ja. Minimaal 40. Minimaal 40 boost. Oh, le 40 boost. Le 40. En dan hebben we het niet over Boe van Toy Story. Sessies of zo is dat. Nee. Grapje! Swassa. Swassa. Boe van Monsters & Co. Volgens mij is het Swassa Boos. Ik weet het zeker, mijn Frans is echt slecht. Nee, ik kan dat nog slechter doen. Ja, mijn Frans was ook goed. Ja. En als het nu al ruk is, dan. Dan, moet je, dan wil je niet weten hoe het was toen het goed was. Ja, goed, goed was het ook. Ach ja, ik wist best de les Frans nog, vond het helemaal geweldig. Half jaar later vond ik niet meer geweldig. Dat is bij iedereen, denk ik. Ja. Zoiets is dat. Dan heb je ze van, yes. Dan lijkt het super stom te zijn. Ja. God zeg. En dan moeten we nog 3 of 4 of zo. Fuck. Yep. In deze kamer, alsjeblieft. Gaat hij weer terug. Zullen we eerst even doen? Ja. Ja. Ja, of niet? Echt, hè? Lul. Jezus. Ja, jullie maken natuurlijk wel wat gestolen. Ja, we zijn heel concentreerd bezig. Je moet eigenlijk ook nog allemaal de boost gaan doen. Of ja, tenminste wel dat we genoeg hebben. Fuck. Dus nou, we zijn best stil. Dus daarom ga ik zo editen dat de plekjes waar wij stil zijn op de gameplay gewoon normaal geluid. Dus dan kun je het wel goed volgen. Moet ik eerst de boel pakken? Ja, pak eerst de eerste boel. Kom op, maar nu hebben we het gedaan. Ja. Want anders kunnen we nooit verder. En uiteindelijk moeten we toch wel verder. Ja. Oké, zo gemaakt. Nee, echt niet. Waar zit het nog meer, Boes? Beneden.
Oké. En hoezo? Ja, beneden zijn er sowieso één of twee toen ontsnapt waren. Twee, dacht ik. Twee. Nou, deze die is weer terug, dus. Nou, ik kom niet te vast. Wacht, kom eens. Laat het nou maar doen. Fuck it. Oh, kunt u mij naar boven? Ja. Grappig. We komen op het dak. Deze dingen. Wat zal er op een masker zitten? Bam, bitch. En we hebben 100% heal. Heal, maak ik ze uit. Nee, we zijn wel echt heel stil. Ja. Dit is puur kostbaar. Dan kan ik eindelijk zeggen dat ik een game complete heb op mijn kanaal. Let's burn them down. Ik doe dat. Gaan we ook nog die extra kamer doen met een soort exorcist meisje of slaan we die ook? Want die hoef je niet per se te doen, maar het kan wel. Ja, wat missen we als we het niet doen? Dan missen we één portret van een van die speciale ghosts, zeg maar. Van die human-like ghosts. Oké, nou willen we het 100% of willen we het snel doen? Ja, dat vraag ik aan jou. Ja, hebben we ooit... kunnen we die episode nog een keer los doen ooit een keer. Ja, maar hebben we ooit een keertje de dingen dat exorcist meisje gedaan? Dat weet ik niet, ik denk het niet trouwens. Nee, dan... ja, we kunnen wel een keertje los doen of we de rest pakken. Ja, dus dan gaan we gewoon door, of niet? Ja. Dus niet exorcist meisje? Nee. Oké. Dan gaan we. Oh. Misschien is het weer. Ik haat die bush zo erg. Ik ook. Misschien zit hij gewoon zit in de andere kamer. Echt hè? Nou, zit weer constant te kutten, zit hij gewoon hier. Niet hier. Nee, hier niet. Nee, hij zit in de gang. Waar moet ze naartoe? Oh, nice. Kunnen we aan de overkant. Kunnen daar die boel pakken. Ja. Oh, was deze kamer ook weer. Dit is. Echt aan mij of ging het beeld echt heel lang dan? Ja. Misschien leek dat ook. Is dit een bepaalde patroon? Of? Nee, dat is gewoon een half. Oké, nee, dat is goed. Oh, dat is helemaal meegesleept. Jezus. Nu snuiten, man. Oké. Mario.
money. Eerst deze. Dat is wel zandig. Ja. En die kamer naast het exorcismeisje? Nee. Die zit ergens beneden. Dan moesten ze die sleutel halen in die andere schoorsteen. En dan viel hem naar beneden. Ja. En dan konden we die sleutel pakken. Oké. Okay. 150, oké. Moet je doen, dan moet je het wel goed doen. Waardelijk, joh. Oké. Okay. Naar de kamer hiernaast. Ja, als hij in ieder geval maar niet ontsnapt zodat we hem niet meer kunnen pakken, want dan zijn we night. Ja, hierna moeten we nog 7. 7. Ja, hierna nog 10. Dan moet je eigenlijk even terug naar die andere kamer. Yes, ja. Mooi zo. Nou, daar zit hij. Klootzak. Kan blijven. Fuck. Staan blijven. Du bist ein Stoutenboer. En niet eens zo'n beetje. Wat is dat? Gaan we naar bergjes praten? Nee, no, oh, hij is naar de gang. Oh, god fucking damn it. Oké. Okay. Als je nou naar rechts gaat, dan kan het ook nog. Dan kunnen we hem nog pakken. Maar nog steeds rip. Staan blijven, Steiner, Schweinhoed. Ja. Echt, hè? Oh. Wat ga je doen? Ja, daar zit nog meer in, hè? Laten we eerst even die boef fixen. Oh, jongens. Het is best wel lastig om het opeens te completen zo snel. Omdat de laatste boef het kutste zijn. Yep. Die zijn allemaal 300, die zijn allemaal plus 100. Ja, die hebben allemaal over de evenveel levens. Ja! We hebben er weer in. Mooi. 37. 37. 37, joh, Deutschland. Jawohl. Deutschland. Überraschung. Dat is een überraschung, wat is in deine Hose? Let's go. Oké. Ja, we moeten dit doen, want hier zit ook nog een boer in, hè? God fucking damn. Ik ga het echt doen, man. We gaan die potten kapot maken ofzo. Die pot is niet blij. Hij is boos. Hij is boos. Oh ja. Ja, dan moet je dat spelletje doen. Wat is het voor spelletje? Dan moet je dat doen. Als je eruit komt, moet je hem snel bevriezen. Een paar keer. Hij is peus. Als je hem een paar keer gedaan hebt, dan heb je hem. En dan wordt hij zeker peus. Ja, dan moet je, kan je hem opzuigen. En dan wordt hij peus. Peus. Zullen we mogen nou ook het eerste vrouw? Ja, schrijven we dan. Nice. Ja, hij is beus. Je hebt hem wel. Ja, in één keer. Die moesten doen, want hier zit natuurlijk ook een boer in de kamer. Ja. Money's overload. Ja, die hebben we wel nodig. Dan krijgen we een fucking tempels uit.
256. Ja, dat komt omdat ze die net al een stuk hadden, weet je wel. Oh, zo. Oh, nee, nee, nee. Oh, er zit er nog één in. Of course, want dat was er één die we al hadden gedaan. Ah, ja. Dus even kijken, hopelijk heeft hij minder levens. 1000. Godverdomme! Dan geef ik het op, man. Pew. Nee. Daar zit hij. Veel, godverdomme. God, waarom doet hij dit ons aan? Nee! Zo, ik moest gewoon even spontaan bootje verlaten. Tambourine. Oké. Okay. Gang rape! We're fucked. Ga naar rechts, ga naar rechts. Oké, okay, eentje naar eentje naar rechts, eentje naar links. Oké, okay, ze waren boos. Bim. Nou, dat is geen strike. Jongen, dat is geen strike, godverdomme. Sorry, pa. Nee, niks sorry. Je bent gewoon een fucking vieze teringhond. Je bent een strijks. Dat is van mij niet, godverdomme. Moet je daar even helemaal opmaakt? Ontwerpen. Oh, al twee. Gang rape. Kom hier, jongens. Fiets opa wint. Oké. Okay. Nou, maakt niet uit. Gewoon door. Hey, homo's. Wat lach je dan? Een beetje onfietserig in mijn huis, dacht ik niet. Het is gewoon hoe je dat zei. Hey, homo's. Ze zijn heel rustig. Vond ik leuk. Van goor. Godverdomme. Nee, Gat. Jouw pick-up lines werken niet bij mij. Nee. Mag misschien dan wel een oude vieselik zijn, maar ik ben nog niet zo vieselijk. Ja, wil je mijn lap zien? Nee. Nee, ik wil je lap niet zien. Daar zit je lap in je broekje, hè, vieselik. Ja, vieselik. Viespeuk. Wat een vieselik ben jij toch? Oude snoeper. Hier zit hij. Boomerang, I'm turn! I'm going boomerang! Fuck! Nou ja, we hebben in ieder geval bijna 39, dus dan hebben we al onze goal onderhand qua boost. Ja. Dus we hoeven alleen nog maar te focussen op die andere, dan gaat veel sneller dan. Ja joh, dat is nummer 1. En ooit op een dag misschien, als wij er zin hebben, dan 100% van je gamers nog. Yes. Kun je de eindbaas altijd opnieuw doen of niet? Nee. En daarna moet je gewoon heel de game weer opnieuw spelen. Dat ooit op een dag is dan 100%. Huh? Ooit. Misschien. Nee, ik bedoel dat hij nu wegvliegt door de fucking muur en hij heeft nog maar 3. Hij gaat natuurlijk eruit naaien. Wat verloren. Maar ja, dat kan niet, want links en rechts kan ik naar binnen dus. Gang rape. Get fucked, boo. Get fucked. Oké. Okay. Mike. You are officially bro. Dankjewel. In letting Boos escape, you fucking idiot. Hoezo? In de fucking gang gaat er bijna nooit levens vanaf. Het lijkt net alsof je dan gaat glitchen of zo staat. Nee, het was maar grappig. Nee, ik weet het. Wat verdomme, Mike. Ik weet het nu al. Ik hou van je, man. Oh, oké. Nee. Oké, papa. Oh ja. Oké, let's gaan. We moeten helemaal naar godverdomme naar beneden. Zoek een spiegel en let's gaan. Ja, we gaan meteen een spiegel pakken. Dat gaat veel fucking sneller. Oftewel, we gaan gewoon hierheen. Want hier zit een spiegel. Oh, serieus? Ja. Oh, daar, ik zie hem al. Ja. Het kleedje. Doe het kleedje, ga naar fucking alle. Oké, let's go. Nee, ik weet niet. Hier, dat gaat 10 keer zo snel. Ja, joh. Hey, joh, is het de waterval?
Dat is een watervaltje. Nou, dat is hier een gekke gangway. Oké, Prawn. Aanraden, we moeten die dingen begroeten. Waar, dat? Een soort water? Ja, ja. Toxic. Ja, dat toxic. Ja. Jongen man, wil je mij niet eens even shoppen? Ik vind het niet leuk. Gewoon de visie dat ik erbij heb. Ja, maar ik vind het niet leuk. Oké, bevries. Hier. Mooi. Maar misschien moeten we eerst de boel doen. Lijkt me wel zo handig. Holy shit! Oké, we're fucked. Oké, Mike, doe het goed. Je kan het. I believe in you. Hashtag we believe in you. Dank je. Want het is beautiful. Ik kom op hier, bro. Kom, ga terug, ga terug, ga terug. Van de maal. Nee, niet die kant op. Alsjeblieft, niet die kant op. Ik had er echt niks vanaf. Oké, dan pakken we deze die in deze kant zit. Ja, echt hè, dat zei ik toch. Ik lul niet. Maar eerst. En wat doe ik dit? Welke sleutels die? Voor hiervoor dacht ik. Ja. Nice. En daarna kunnen we naar boven naar de soort van laatste boss battle. En daarna kunnen we de King Blue doen. Oké. Dus doe gewoon die in deze kamer en dan zijn we klaar. Oh kut. En de andere kamer was die hier. En de kamer hiervoor bedoel ik. Oh ja, ja. En dan pakken we die nog. Ga eens via die deur terug. Waarom? Misschien zit hij daar wel. Ja, daar zit hij ook. Ja, pak hem dan. Ja, maar dat duurt langer. Oh ja, dan pak ik gewoon die andere, laat maar. Laat maar, Mark, laat maar. Let's go. Ga eerst dit doen. Oh shit, die deze gewoon. Ja, die is kut, hè. Die is echt shitty. Shitty work. Shitty work. Wow, dat is totaal niet creepy. Hot! Oh, very hot! You're making it too hot. Ja, sorry, ik kan niks doen, ik weet dat je lekker aan het doen. Oude visie. I'm going to cook in this heat. I'm going to melt. Did you light these fires? What were you thinking? People who start fires in this mansion had better be ready to pay the price. And learn your lesson. Ik zat wel te denken, maar wil je dan niet ontdooien? Wat dat? Wil je altijd een fucking ijs blijven? Ik denk dat je dat fucking koud vindt, maar oké. Hij is ook fucking koud. Ik heb er niks van. Hier doet het niks. Voor mij is het gewoon een ijsje. Hij is fucking Eskimo. Ach ja. Wist je dat als je Eskimo tegen Eskimo zeg je zijn eigen groen oud schuld? Ja. Ik vind het grappig. Dan is het heel wat Eskimo. Oh. Daarom is hij zo ongesteld voor tegen. En zijn we al te vaak uitgemaakt bij Eskimo, zelfs mij. Oh shit. Jij verrekte Eskimo. Man, nee. Niks hebben tegen een coole Pontias. Dat is in. Hoi, Pek. Je Pekkut kent. Had ik hem maar geopporteerd. Wat? Sorry, man. Nee, je bent fucking squeeze. Ja, dit is geest van de spammer. Voor mijn vader. Dank je. Oké. Okay. Andere kant. Mario! I'm gonna win. I'm gonna win. Huh? And we're done. Oh yes! Oké, jongens, Mike. I do the echt the honor. Moeten we nou nog een boek pakken eentje of? 40. Is er genoeg? 40 is zat. Are you sure? I'm doing it. Wat? De laatste boss nog even? Okay. I take full responsibility. Oké, dan doe je even de boss en daarna kunnen we King Boo doen. Wat doe je? Oeh, lekker wapen. Oh, those monies. I don't care. Dat gaat af van de mansion monies. I don't care. Ben je dan in een fucking temple?
Hij is maar één keer. Niet. Dat is maar één keer. Waarom werkt het niet? Maar dat werkt maar één keer. Wat werkt maar één keer? Dat doe je terugstuurt, Kimbo. Nee, dat werkt heel vaak. Nou, dat dacht ik eerst ook, maar ja, schijnbaar niet. Misschien omdat je nu genoeg hebt, niet meer. Misschien is dat het. Waar de fuck moet je sleutel aan? Nee, naar achter, naar achter. Nee. Je hebt de sleutel aan. Daardoor. Je moet nou helemaal naar de derde verdieping terug. Dat is helemaal naar fucking boven. Nee, doe de pijltje. Ja, doe die. Waarom moet je naar de derde verdieping? Ja, voor de laatste boss. Die met die schilderijen, die soort kunstenaar. Oh. Ik dacht dat die direct naar boek konden. Nee. Die moeten we nog doen, daarna kunnen we naar King Boo. Oké. Oh, dan doe jij maar even snel dan. Wil jij King Boo doen? Ja, ik wil King Boo doen. Huh? Jij heb ik ooit al een keer verslagen, ik weet hoe het moet. Ik ook, maar ik vind het ook leuk. Ja, sorry Mike. Fuck. Mike, ik wil gewoon deze Let's Play de grond in rennen. Oké, let's do it. We doen het volgens mij best wel goed. Ik heb de Let's Play gestart, ik eindig hem ook weer. Ja, dat is goed man. Let's do it. Ach, ja. Wel kut dat je helemaal moet lopen. Waarom zit er een fucking lift in of een Segway of zo? Een Segway. Segway. In 2001 of zo, 1999. Was Luigi Segway in? Luigi Segway. Hij haalt een beetje Segway uit zijn aars. Luigi Segway's Mansion. Wow. Mensen zijn zo lui geworden en zo dik dat het gewoon horrifying is, want het niet wil lopen. Oftewel, Wally. Maar Wally is awesome. Ja, maar... Ja. Maar ik weet op dat schip, ja, ik weet het. Maar Wally was wel awesome. Ja, Wally is awesome. En Eve op zich ook, maar Wally meer. Vind ik. Oh, nee, niet dat. Ja, dit ja. God fucking god. What is you? No, you interfere with my artwork. Die artiest, studio. Waarom is elke artiest Frans? Fucking stereotypische mensen. Je filthy die zwaan, you're blind to see. Life I give to these. Then very well, I will show you the mastery of art. Oh, nog dat zie je. Ja. Staat er ook letterlijk geschreven. Oké, GG get track, meneer. Pak die hartje. No time to fuck around. There's no place to fuck around. Wow, Animal Crossing? Yup. Yeah. Where your nukes down or where the shit goes down. You better not fuck around with Tom New. Yeah. There's new Tom, not new rock, bitch. Dat is je huisbaas, maar je huisbaas moet je sowieso nooit fucken. Nee. Don't fuck with your house, man. I'm helping you. No, no, not that. That was tricky. Best well. Nice. Ja. Probeer het zo snel mogelijk te fixen. Dan doen we eens. Dan doen we deze ons. Ja. Snel op naadjes oppakken. Ja, echt. Mario Kart hier. Go back to Mario Kart. Ja, misschien moet dat wel nieuwe Let's Play. Fucking heel Mario Kart computer. Maar dat is niet echt een stoel. Nee, het is niet echt een Let's Play. Het is beter iets van het leuks om te spelen. Ja, dat is ook leuk. Of Smash. Smash uitspelen is gewoon kut. Dat is letterlijk gewoon kut.
niet makkelijk, nee. Ja, wij zijn er momenteel mee bezig. Gewoon voor maar niet eens om op te nemen. Ja, niet eens om op te nemen, want dat duurt een eeuw. Ja, als je dat gaat opnemen, succes, bro. Ja, succes. Maar wij 100% in het spel, jongens. Nope. My tree is yours, but even if I disappear, my work will live on. That is right. Yes, the past. Art is internal. Je n'est pas is of niet. Oké. Okay. Ja. You say that only one of my creations is left, but this cannot be. Zut alors. Geen idee wat dat betekent. Weet niet, mijn Frans. Ik weet nog iets van mijn Frans, maar niet alles. Ik weet nog wel dat we fucking Frans echt heel veel gemaakt hebben. Dan heb je fucking wat wij met werkwoorden hebben. Ja. Tenminste, wat wij met klinkers en medeklinkers hebben, hebben we gewoon keer 6. Oh. We hebben iets van 12. Dus pakken we meteen de sleutel? Ja. Ja. Frans heeft iets van 12 tafels met. Nou, maat, we zijn toch al 41 minuten bezig hoor. Nou, we gaan weer redden. We gaan alles goed eens redden. Nee, geen boel. We gaan afkijken. Oké, we gaan maar gewoon doen. Just look for mirror and let's get the fuck out of here. In die mirror. Je weet dat er in het. Oh ja, wacht, ik ga nu toe. Ja. Dat is een andere gang. Ja, dat is. Dat gaat denk ik het snelst. Deze wist ik wel, maar ik was vergeten. Fuck off. Get a feeling. Nou, als ze geluk hebben, gaat het ons ook nog eens snel even lukken van tevoren nog. Ja, best wel. Boe. Oké, Mark. Heb je de controleer? Oh, de controleer. Oké, laten we gaan. Maar jullie wilden doen eigenlijk wel. Ik graag van de bos doen, maar ja, dat wordt niet. Nee, je moet via gewoon naar beneden, naar de kelder. Waarom loopt Luigi zo fucking spastisch? Weet ik niet. Maar dat is niet de beste manier om te lopen. Heeft hij geleerd van jou? Ja, ik loop ook heel raar, maar kom op. Oké, pak die pijl op de grond, dan ben je sneller boven. Ja, ik was toch plan. Yes. Ik vind dat zo mooi. In games is een salt te maken echt gewoon easy. Kun je zelfs dubbelen. Het echt is het niet zo makkelijk. Nou, let's go. Het zijn hard. Probeer niet geraakt worden die dingen, want dat scheelt heel levens. Als je dit echt de frontflip gaat proberen, dat lukt je niet, man. Oké, jongens, nu wordt het heel spannend. We gaan de final boss doen. Oh yes. Oké, vanaf hier haak ik even snel de commentary af en dan zie ik jullie zo weer. Mooie kamer met. Huh? Oeh, maat, dat is het niet. Probeer dat bij appellampen te doen. Nee, het is echt als je er bij de eerste pilaar komt, dan gaat hij. Holy shit. Wist je dit niet? Oh. Let ik nooit. Nee, dit had ik op een filmpje gezien. Holy shit, man. Dat had ik op een filmpje gezien. Dat is nice fact, zo man. Ja, daarom hoef je niet zo. We kunnen daar Team of Mansion hebben. Ja, maar oké, daar gaan we. Die andere lampen kan niet zeker. Nee. Dan spot hij je. Ja. Thank you.
Kiki, Geirun, Petit, Otma, Ni, Oya, Oyama, Tei, Ni, Ulaka, Tei, Hei, Noji, Bigami, Ulaka, Uru, Toito, U, Tei, Hei, Su, Otma, Oe, Jiji, Ma, Suku, Suku, Tei, Hei, Su, Oya, Ni. Oh.
aanmaken, nu gaan we ons mandje zien. Oh, interesting. And so the matter of the ghost was settled. Professor Egad was so delighted to have all of his paintings returned that he used the treasure Luigi had found to build Luigi a new house. Awesome. Ah, zo slecht waren we. Rank E. Dit valt nog wel mee. Het is oké. Okay. Het lijkt op het huis van Luigi. Heeft Luigi met zijn 2. Oh, dan. Nou, dat kostte wel even 46.545.000. Voor zo'n huis. Die gamewereld is duur. Ja.